Wel, ja, ons gaan daar, die kant uit, ja, voor. Ons gaan daar om. Daar voor. We gaan net zo bij, daar is je pijltje. Gaan eens hier in. Gaan eens naar die box. Kijk. Aan rechtheid. Nog een beetje. Break. Nog een beetje en break. Oh, maar kan je hem net tip zo. Tip hem net aan. Nou, aanbereid luchtje. Aanzien. Ja, kijk dan. Dit is je oma kan niet. Ja. Ik was zo. Ik was zo in bij die parkering. Dit is vandaag. We gaan eens langs, ja. Gaan kijken eens naar het veilig is daar. Is het veilig daar? Dan gaan we zo uitbrengen. Hou eens langs. Prachtig. Gaan eens recht, ja.